Oh, dit gaat goed, hè? Oeh. Ja, oké. Vanaf nu gaan we weer normaal doen, hoor. Bij Trots op Zeeland. Hoe maak je iemand happy? Hoe blijf je zelf happy? Maar vooral, hoe krijg je iemand aan het lachen in deze tijd? Tomaten. De tomaten doe je. In de zak. Een kleine beweging. En je hebt, hop, tomatenketchup. Voor de mensen die denken van, dat werkt niet. Geen probleem. Doe de tomatenketchup er terug in. Doe een keer met je hand. En je hebt hele lekkere tomaten terug. Die mag je hebben. Het enige probleem is, waar is de ketchup naartoe? Wally, hoe doe je dat? Heel goed. Ja, maar hoe? Kan je een geheim bewaren? Jawel. Ik ook. Nou, dit schiet niet op. Ik zit er aan te kijken. Ik denk, ja, hij houdt me gewoon voor de gek. Eigenlijk. Ja, we bedonderen mensen, maar op een leuke manier. Ja, want ik moet er dus wel om lachen. Kan het nu een beetje gewaardeerd worden in deze tijd, denk je? Op het moment zeker. Gewoon een beetje fun erin houden. Je kan er weinig aan veranderen. Je kan je er heel druk om maken. En hoog en laag springen, dat gaat toch niet helpen. Dus Nee, ja, dat is waar. Roeien met de riemen die je hebt en geniet van het zonnetje en de rest. Zolang je gezond blijft is er niks aan de hand. Hi oma, wat jammer dat je nu niet naar Zeeland kan komen. We missen je echt heel erg. Dikke kus. Nou, wij gaan geen ketchup maken, maar wijn. Nou, zoiets. Wil je nou ook de groeten doen naar je opa of oma die je misschien niet mag bezoeken? Stuur dan een filmpje naar trotsopzeeland@omroepzeeland.nl. Misschien gaat dit sneller. Wil je er ook heen? Ja, alsjeblieft. Als je ernstige lichamelijke klachten hebt, kun je nog gewoon bij een fysiotherapeut terecht. Bijvoorbeeld om te sporten, zoals deze patiënt. Nou, ik ben dus vorig jaar geopereerd in Erasmus MC. Voor de verwijdering van een blaas, prostaat, omdat ik blaaskanker heb. Ja, dit is trouwens best wel een heftig filmpje wat we net zagen, Mieke. Maar stel, ik heb nu last van mijn rug en ik heb eigenlijk nu een fysiobehandeling nodig. Hoe moet dat dan? Nou ja, wat wij dan doen, is dat we meestal een videoconsult met iemand inplannen. Om toch een beetje te beoordelen hoe acuut is de klacht. En hoe ver heeft iemand er echt heel veel last van dat hij bijvoorbeeld niet meer vanuit zijn bed kan opstaan. Of inderdaad niet meer kan bukken. In een videoconsult kun je best wel goed beoordelen wat je eventueel verder met zo'n patiënt kunt doen. Of dat we alvast met een bepaald aantal oefeningen kunnen starten waarmee iemand aan de slag kan. Het liefst willen we natuurlijk aan die patiënt zitten, fysiek gezien. Maar ja, weet je, alleen als daar echt een acute noodzaak voor is, dan doen we dat ook. Wel met de voorgeschreven beschermingsmaatregelen als handschoenen en mondkapje. Begrijpen de mensen dat jullie het zo doen? Ja, ze zijn heel erg begripvol. Ze houden ook heel goed de maatregelen in acht. Maar mocht je inderdaad toch merken dat je heel veel spiermassa of dat je conditie heel erg achteruit gegaan is, bel dan alsjeblieft, want we zijn er echt om te helpen. Een prei. Oké, jij bent al schat. Wortel. Oké dan. En een halve knolselder. Mag dat heel zijn of zo? Nou, in ieder geval. Het weetje van de dag. We maken vandaag een varkensstoofpot. Dus cassoulet. Om een mooi Frans woord. En het weetje van de dag is mijn dingetje eigenlijk wel. Wat ik wil zeggen is jongens. Er zijn zo verschrikkelijk veel massaproductie van slecht varkensvlees. Als je nou varkensvlees koopt. Koop dan goed varkensvlees. Koop dan scharrelvarken. En ik weet dat het allemaal iets duurder is. Maar weet je wat ook is? Dat varkensvlees, dat krimpt ook niet. Want er zit geen water in. Dus als je goed vlees hebt, dan blijft het ook gewoon zo'n homp als je dit koopt. Als je slecht vlees hebt, dan blijft er dat van over. Dus ja, wie heeft er dan gewonnen? En doe dan veel groenten erin. Heel veel groenten. Dus kijk maar op ons YouTube kanaal. Ik maak een varkensstoofpot cassoulet. Waar minimaal varken in zit, maximaal groenten. Smakelijk jongens. Hoi, ik ben Kar. En ik ben Char. In Zeeland zijn ze bezig met allemaal toffe dingen, goede initiatieven, vrijwilligerswerk. Wij hebben ze op een rijtje gezet, dus hier zijn ze.
Hallo, mijn naam is Remco van Akker en ik werk op de intensive care van het Admiraal de Ruyter ziekenhuis hier in Goes. Vandaag wilde ik jullie niet meenemen naar de intensive care, daar worden alle coronapatiënten verpleegd. Maar eigenlijk wilde ik jullie meenemen naar de oude CCU-afdeling waar we nu een nieuwe intensive care aan het bouwen zijn geweest. Dit is een kamer die zijn we aan het voorbereiden. Morgen dan komen hier de eerste coronapatiënten ook op deze afdeling te liggen. Ook hier weer zo'n hele grote beademingsmachine van een anesthesiecomplex. Met onze bewakingsmonitor en een computer, zodat we goed kunnen registreren wat we aan het doen zijn bij de patiënten. Deze beademingsmachines die hebben we in bruikleen van Defensie. Zodat we toch onze patiënten de juiste zorg kunnen geven. Wees lief voor elkaar, doen wij dat hier ook. Dit is een Theremin. Zoals je ziet bespeel ik het zonder aan te raken. En dat doe ik door middel van mijn handen te bewegen in de elektromagnetische velden rond beide antennes. De linker antenne is voor geluidsterkte. Als ik mijn hand daar plat op heb, hoor je niks. Zodra die omhoog komt, ontstaat er een geluid. En hoe hoger ik die hand breng, hoe luider die wordt. Deze antenne is voor toonhoogte. Hoe hoger, dichter bij de antenne, hoe hoger de noot. Hoe verder ervan af, hoe lager die wordt. En om door beide handen in de lucht te bewegen, kan ik muziek maken. Thorwald, jij speelt als slagwerker in het Zeeuws Orkest, maar je bespeelt ook dit bijzondere instrument, de Theremin. Hoe leer je zoiets? Ik ben gewoon begonnen. Heel vreemd genoeg kon ik dus meteen spelen. En later merkte ik dat ik wat tips en tricks nodig had. En ben ik te raden gegaan bij een kennis van mij uit het Concertgebouworkest, een celliste. En die heeft mij eigenlijk een aantal jaar gecoacht. Omdat feitelijk de Theremin heel veel overeenkomst heeft met de cello of met een strijkinstrument. Hoe kom je dan in het Zeeuws Orkest als slagwerker en dan niet als Theremin-bespeler? Hoe zeg je dat eigenlijk? Theremin-bespeler? Thereminist. Thereminist. Goed. Ik ben tijdens mijn studie, conservatoriumstudie als slagwerker, ben ik al in het Zeeuws Orkest gekomen, eigenlijk in mijn eerste jaar. Al heel snel kwam ik erachter dat orkestspel als slagwerker niet helemaal mijn ding is. Dat ik het eigenlijk een beetje saai vind. En dus ik ben Theremin gaan spelen. Maar Theremin is natuurlijk niet een orkestinstrument. Nu hebben we gelukkig een hele fijne dirigent, Ivan Mellemans, die mij daar ook een keer in heeft geholpen. En ik heb dus 1 of 2 keer ook daadwerkelijk Theremin met het Zeeuws Orkest gespeeld. Met de Theremin ga je echt met de strijkers mee en speel je melodie. En ja, dat is heel erg leuk. Hoi, ik ben Jan Roosendaal en ik geef online Pilates groepslessen. Op dit moment werken veel mensen thuis, net als ik, maar vaak zijn de werkplekken niet zo arboproof. Mijn tip, rek en strek je rug en nek regelmatig en ik heb 2 makkelijke oefeningen die iedereen thuis kan doen. Kin op de borst, maak een bolle rug. Kijk naar voren toe, maak juist een holle rug en herhaal het een aantal keer. Maak dan een lange rug, lange nek, navel in. Strek diagonaal je arm en je been en dat doe je uiteraard ook aan de andere kant. Wissel dat af. En als die laatste oefening goed gaat, doe die ook eens met je ogen dicht. Succes! Jongens, let op je lichaam, hè? Blijf gezond en tot morgen.